Hallo, welkom bij het Spring voor Sterke Botten oefenprogramma. En dan volgt nu de instructie voor Double Dutch. De Double Dutch is door de eerste Nederlandse bezetters van Amerika bedacht, toen New York nog Nieuw Amsterdam heette. Bij de Double Dutch heb je twee draaiers die twee touwen in tegenstelde richting ronddraaien. Natuurlijk moet er ook nog iemand in de Double Dutch springen. Het draaien van de touwen is aanzienlijk moeilijker dan het springen in de touwen. In het begin is het lastig om de touwen draaiend te houden. Wil je de touwen van stilstand opstarten, is het een aanrader om eerst de touwen strak te trekken. Vanuit de strak getrokken positie begin je met kleine rondjes te draaien. Als dat lukt en je weet de touwen draaiend te houden, loop dan rustig naar elkaar toe totdat de touwen duidelijk de grond raken. Voor de springer is het heel belangrijk om ritmisch, hoog en rustig te springen. Hierdoor geef je de ander de kans om het touw draaiend te houden. Te snel of te laag springen zorgt voor een grote kans op fouten. En als je eenmaal een fout gemaakt hebt, duurt het weer even voordat je kunt beginnen met springen, zonder van de punten. Deze opdracht heeft even oefening nodig. Voor het inspringen in Double Dutch gelden dezelfde regels als bij de long rope switch. Dicht bij de draaier beginnen. Als springer let je op het touw wat het dichtst bij je is. Wanneer deze voor je langs omhoog gaat, is er een opening. Je zet dan meteen een grote stap naar voren om vervolgens met twee voeten bij elkaar verder te springen. Ik, Angelique van Dam, directeur osteoporosevereniging en initiatiefnemer van Platform Sterke Botten, daag je uit om samen met je team te komen springen op het Spring voor Sterke Botten evenement. Schrijf je nu in via de link in de beschrijving.